voor scouts misschien wel een van de leukste weekenden van het jaar. Het wie werd tijd voor het Noordelijk Pinksterkamp. Of de kist een beetje zelfjuren maatje, een stekje. En dan is het een beetje een wedstrijdkamp. Wat zien ook oorstrijden waar het beste is. En is het nodig dat ik aan tussen staan? Ja, als het goed is worden. Tot nu dat staan we voor, dus dat komt verder goed. Ja, een beetje vakantie en een beetje pittig wat dronken van erheen. Want ik is wel lekker uitrusten, maar dan moet wel steeds bezig worden. De tarriedings van het kamp gaan het hele jaar terug en alle keren is er een oorthema. Dit hier is het thema camping. Het is een groep van 15 tot 18. Die moet het zelf bedenken en dat zijn echt leuke presentaties. En together kiezen we dan een thema. Als je er op basis komt, dan zit er nog helemaal niet. En als je er op vreten midden, dan begint het. En op vreten jongen zit alles. Nou, dat is echt... Waar vies dat zo? Omdat er 3800 deelnemers meedogen, binnen ze in verschillende groepen verdeeld. Elke leeftijdscategorie had een eigen naam met passende opdrachten. En in die kampen zitten ook weer subkampen. Dus dan zitten er ongeveer zo'n scoutinggroepen in één subkamp. En daar staan 6 subkampen. De grootste opdracht is die een kampterrein dus maatje. En dat wordt ook beoordeeld. Elke dag hebben ze qua subkampen hebben ze krachtmetingen. Dus dat maakt ze als subkamp zelf iets bedenken. Was het bijvoorbeeld maar een per 100 man mast wan. Er zijn nog een soort opdrachten, maar die ben net heel hingen bleun. Vanochtend pannenkoeken gegeten. We hebben gisteren marshmallows geroosterd. We moesten met alle meesten van Oosteranje moesten we een sub boven ons holle beet horen en daar moest dan in opstaan, oplezen. En dan moesten we heen en weer rennen. Dat is gewoon al leren even denken en dat is het even lekker uitbest.